was toen wij deden en dus de wereld door fietsen. Nou, wij gaan dit fietst om dat berg ja, om Chelsea de wereld en ik ga een fiets en ik ga 50 rondjes fietsen en Frederik van der Meer, dat ik ben de fietser. en 50 van. Ja, weet ik wel. En jij gaat even fietsen om kijken te voorkomen. Goed meegedaan, maar dit is natuurlijk veel een moeilijke werk. Hartstikke zwier om die 480 meter dit hele rondje te fietsen. We hebben hartstikke les van de beeld. Ja, ik ben niet verhalen hoe het ritje. Wij zoenen weer toe. Fietsen vaak weer doen. Even danken. Voor de kankerbestrijding. Oh, hoi. Natuurlijk, jullie hebben een drukke vraag voor het